Wat kan het dan vlug gaan? Van de morgen betiet, wie het bij mij in Haas, om jou bij zo'n -1 graad. En om jou bij 8 minuten +2. En toen weer de riep van de BM, wie het ijs van de auto doet nou. En dan gaat het heel vlug. En toen was het mistig, vochtig. En dan stoorruimt het tussen de roer. En dan hier je de mist horen weer hier in Haas. En dus mist of dichte mist. Wel, joen en vannacht. Door verhoor het net volle. Mist, dichte mist, bewolking dus. En een temperatuur tussen de 5 en de 7 graden. De hegere temperaturen op de eilanden. En nog altijd dat vochtige warme uit toch zelfs wat lichte stoorruim. En de wind matig uit het zuidenwaai op het Versloon zwak. En dan zetten we terug naar Monudai. Mist. Dichte mist, de gedienden blijven op de meeste plekken dicht. Ik bedoelde maar dat donkere waar in het kustenwaardgebied. Wel kon ze op nog een beetje zinnen. En de temperaturen zijn al begraven. En dan is het in één keer weer mild voor de tijd van het jaar. De zuidelijke windmolen matig en vrij krachtig. En dan zetten we terug naar het weekend, het vooruitzicht. Nou ja, hoe hebben we regelmatig de zinnen erbij. Zowel op sneeuw, sneeuw of manje, maar dat vooral in de midden. In de joentijden, in de nachten en in de maandtijden toch wel meestal mist of dichte mist. En dat blijft dan niks aan. En die hege temperaturen blijf ik 10 graden op sneeuw, 8 of 9 graden op sneeuw en dan 8 graden op manje. En de wind die blijft uit het zuiden waaien naar het zuidoost en die zal over het algemeen toch zwak of matig wezen. Nou ja, dan is het nog altijd een echt novemberwaar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.